Hier staat hij, de Weber Shearwood. In onze grillacademie in Amersfoort hebben we er ook een staan. We werken er al een poosje mee en wij worden er wel blij van. En vandaag laten we je zien wat je met deze barbecue kan en waarom een pellet barbecue eigenlijk best wel heel handig is. De Shearwood is een pellet barbecue, dus uiteraard zit er een pellet hopper op de barbecue. Hier vul je je pellets, hij regelt zelf hoeveel pellets hij gebruikt en hij geeft ook aan hoeveel pellets er nog in je barbecue zitten, zodat je nooit tekort komt en dat je sessie gewoon lekker door kan lopen. Nou, die controle unit geeft je heel veel informatie en je kan hier ook 2 probes aansluiten, zodat je de kerntemperatuur van je gerechten in de barbecue kan meten. De Shearwood 600 XL, dat is de grote, die bestaat uit een bovenrooster en een onderrooster. Nou, die roosters onderaan bestaan uit 3 delen. En dat is handig, want dit deel kan je er dus uithalen en daar kan een Weber Crafted adapter in. En als je die er 1 keer in hebt liggen, dan kan je dus pizzastenen, bakplaten, een roasting basket en een sheargrate in je Shearwood kwijt. En die bakplaat, dat is wel een leuke. Je kan deze barbecue pellet grill dus ook gewoon als grote bakplaat gebruiken. Dat komt omdat hij een manual mode heeft, dus een handmatige bediening. Daarmee zet je hem op 10, wordt hij lekker warm en kan je hem dus met open deksel gebruiken. Wat de Shearwood ook echt uniek maakt, is die grote flavorizer die over het midden loopt. Daar zie je inkepingen in zitten en dat is het open flame systeem. Dat betekent als je je barbecue goed heet zet, dat de vlammen uit die gaten slaan en dat je dus inderdaad kan roosten, dus op hoge temperatuur kan grillen op je Shearwood. De Shearwood is ook voorbereid om er een spit op te plaatsen. En ja, dat is wel kick, hè? Want dan kan je gewoon lekker je spitje gebruiken op je pellet barbecue. Een van de dingen waar wij heel blij van worden van die Shearwood is de manier waarop je hem kan schoonmaken. Dat gaat namelijk super simpel. Je kan deze lade eruit trekken. Met een spatel schuif je hem schoon. Het valt in het afvalbakje. 1000 dingen doe je over de zijkant en je bent klaar. Naast de Weber Shearwood 600 XL is er ook de Weber Shearwood 600. Is het kleinere model, maar ook hier zit weer dat grote rooster in waar je dat Weber Crafted in kwijt kan. De Weber Shearwood is ook geconnect met jouw app, de Weber Connect app. Daarbij geeft hij aanwijzingen, je kan hem hoger, lager zetten in de app. Maar er staan ook echt honderden recepten in om jou te helpen om de meest lekkere dingen te maken. Afhankelijk van wat je wil maken, zijn er verschillende soorten pellets verkrijgbaar. Je kan heel licht roken met beuken of alder en je kan heel zwaar gaan roken met de Grillacademie blend, die is gebalanceerd, maar bijvoorbeeld ook met eiken of hickory. Aan jou de keus. Wil je nou nog meer weten over de Shearwood, de 600 of de 600 XL? Kom gerust langs bij ons in Amersfoort, we hebben ze allebei staan en die kunnen alles over vertellen. Binnenkort gaan we ook nog een filmpje maken over onze ervaringen met de Shearwood 600 XL na 2 maanden. Voor nu, steek hem aan en tot de volgende aflevering.